Hoofdstuk 12 van Niels Holgerssons Wonderbare Reis. Deze LibriVox-opname is vrij van auteursrechten. Opname door Marcel Koenders. Niels Holgerssons Wonderbare Reis door Selma Lagerlöf in de vertaling van Margaretha Meiboom. Hoofdstuk 12. Twee steden. De stad op de bodem der zee. Het werd een heldere, rustige nacht. De wilde ganzen hadden geen lust beschutting in een of andere grot te zoeken, maar stonden boven op de berg te slapen. En de jongen was in het korte, droge gras bij de ganzen gaan liggen. Het was die nacht heldere maneschijn, zo sterk dat de jongen haast niet slapen kon. Hij lag erover te denken hoe lang hij al van huis was geweest. En hij rekende uit dat het 3 weken geleden was, sinds hij de reis was begonnen. En tegelijk kwam het hem in de gedachten dat het de avond voor Pasen was. Vannacht komen alle heksen thuis van de blauwe rots, dacht hij, en lachte in zichzelf. Want hij was een beetje bang voor dwergen en kabouters, maar aan heksen geloofde hij helemaal niet. Als er die avond een of andere hekserij gaande was, zou hij het toch wel gezien hebben. Het was zo helder licht, tot hoog aan de hemel, dat ook maar het kleinste zwarte puntje zich niet in de lucht zou hebben kunnen bewegen, zonder dat hij het merkte. Terwijl hij zo lang met de neus in de lucht en daarover dacht, kreeg hij iets moois in het oog. De maanschijf stond vol en rond, vrij hoog aan de lucht, en daarvoor kwam een grote vogel aanvliegen. Hij vloog niet voorbij de maan, maar het scheen alsof hij eruit vloog. De vogel scheen zwart tegen de lichte achtergrond, en zijn vleugels reikten van de ene kant van de maanschijf naar de andere. Hij vloog zo gelijkmatig in dezelfde richting dat de jongen meende dat hij op de maanschijf getekend was. Het lichaam was klein, de hals lang en smal. De poten hingen naar beneden, lang en dun. De jongen zag al gauw dat het een ooievaar moest wezen. Een ogenblik later daalde meneer Ermerik, de ooievaar, naast hem neer. Hij boog zich over de jongen en stootte hem aan met de snavel om hem wakker te maken. De jongen ging dadelijk overeind zitten. "Ik sliep niet, meneer Ermerik," zei hij. "Hoe komt het dat u midden in de nacht uitgaat? En hoe gaat het op het huis Glimmingen? Wilt u moeder Akka spreken?" "Het is vannacht te licht om te slapen," antwoordde meneer Ermerik. "Daarom maakte ik het plan om hierheen te reizen, naar het Karelseiland, en je eens op te zoeken, vriend Duimelot. Ik hoorde van een zeemeeuw dat je vannacht hier waart. Ik ben nog niet naar het huis Glimmingen verhuisd, maar woon nog in Pommeren." De jongen vond het heerlijk dat meneer Ermerik hem had opgezocht. Ze spraken over allerlei als oude vrienden. Eindelijk vroeg de ooievaar of de jongen geen lust had eens uit te gaan en wat rond te rijden in de mooie nacht. Ja, dat wilde de jongen heel graag, als de ooievaar het maar zo wou inrichten dat hij voor zonsopgang weer bij de wilde ganzen terug was. Dat beloofde hij, en zo gingen zij op weg. Meneer Ermerik vloog weer recht op de maan af. Zij stegen al hoger en hoger. De zee zonk diep neer, maar de vlucht ging zo wonderlijk gemakkelijk dat het bijna scheen alsof ze stil in de lucht lagen. De jongen vond dat het maar verbazend kort duurde voor meneer Ermerik weer begon te dalen. Ze landden op een eenzaam zeestrand, bedekt met effen fijn zand. Langs de kust liep een lange rij duinen met helm op de toppen. Ze waren niet heel hoog, maar ze beletten de jongen toch iets van het binnenland te zien. Meneer Ermerik ging op een zandhoop staan, trok zijn ene been op en boog de hals achterover, om de snavel onder zijn vleugel te steken. "Je kunt hier wel wat op het strand rondlopen," zei hij tegen Duimelot, "terwijl ik hier uitrust. Maar ga niet zo ver weg, dat je me niet weer terug kunt vinden." De jongen was van plan allereerst een duin op te klauteren, om te zien hoe het land binnen de duinerij eruit zag. Maar toen hij een paar stappen had gedaan,
stootte hij met zijn klomp tegen iets hards. Hij boog zich neer en zag dat het een klein kopermuntje was, zo door roest verteerd dat het bijna doorschijnend was. Het was zo oud dat hij het niet de moeite waard vond het bij zich te steken, maar het wegschopte. Maar toen hij weer overeind kwam, was hij stom van verbazing, want op twee stappen afstands verhief zich een hoge donkere muur met een grote poort, waar een hoge toren op stond. Een ogenblik geleden, toen de jongen zich boog om de munt te bekijken, lag de zee daar nog glinsterend en glanzend. En nu was zij verdwenen achter een lange muur met tinnen en torens. En vlak voor hem, waar vroeger niets dan een paar wierbanken gelegen hadden, ging nu de grote poort in de muur open. De jongen begreep wel dat dit een of ander tovergedoe was. Maar hier hoefde je toch niet bang voor te worden, meende hij. Dit was niet zulke gevaarlijke hekserij of ander kwaad, waar hij vroeger altijd bang voor was in de nacht. De muur en de poort waren zo prachtig gebouwd, dat hij niets voelde dan een groot verlangen om te zien wat daarachter lag. Ik moet toch zien wat dat wezen kan, dacht hij, en ging de poort door. Onder het hoge poortgewelf zaten wachters, gekleed in bonte, ruime kleren. Ze hadden speren met lange schachten bij zich en speelden een soort damspel. Ze dachten alleen aan hun spel en letten niet op de jongen die hen snel voorbij liep. Binnen de poort vond hij een open plaats met grote effen stenen geplaveid. Daaromheen stonden hoge, prachtige huizen en daartussen liepen lange, smalle straten. Op de plaats voor de poort wemelde het van mensen. De mannen droegen lange, met pelswerk omzoomde mantels over zijde onderkleden. Baretten met veren versierd zaten schuin op hun hoofden. Op hun borst hingen prachtige ketens. Zij waren allen zo sierlijk uitgedost alsof ze koningen waren. De vrouwen droegen puntige mutsen, lange kleden met nauwe mouwen. Ze waren ook prachtig gekleed, maar lang zo sierlijk niet als de mannen. Dit alles hier was immers precies als in de boeken met oude zagen die moeder een enkele keer uit de kist haalde om hem te laten zien. De jongen kon zijn ogen niet geloven, maar wat nog wonderlijker was om te zien dan al die mannen en vrouwen, dat was de stad zelf. Ieder huis was zo gebouwd dat het de gevel naar de straat had gekeerd, en de gevels waren zo versierd dat men zou denken dat ze wedijverden wie de mooiste versiersels zou kunnen vertonen. Als iemand heel snel achter elkaar veel nieuws ziet, kan hij niet alles onthouden, maar de jongen kon zich later nog herinneren dat hij trapgevels had gezien, die beelden van Christus en zijn apostelen op de verschillende treden droegen, waar beelden in nis aan nis stonden langs de hele wand, gevels ingelegd met veelkleurige stukjes glas en gevels die geramd en geruit waren in wit en zwart marmer. Terwijl de jongen dit alles bewonderde, kreeg hij opeens een gevoel van vreselijke haast. Zoiets heb ik nog nooit vroeger gezien, zoiets zal ik nooit meer zien, zei hij in zichzelf, en hij begon de stad in te lopen, zo gauw hij kon, straat in, straat uit. De straten waren nauw en smal, maar niet leeg en somber, zoals in de steden die hij gezien had. Overal waren mensen. Oude vrouwen zaten voor haar deuren te spinnen, zonder spinnenwiel, alleen met behulp van een rokken. De winkels van de kooplieden waren als marktkraampjes, open aan de kant van de straat. Alle handwerkers zaten buiten met hun werk. Hier werd traan gekookt, daar looide men huiden. Elders was een lange touwbaan. Als de jongen maar tijd had gehad, zou hij van alles hebben kunnen leren. Hier zag hij hoe wapensmeden dunne borstharnassen hamerden, hoe goudsmeden edelgesteenten in ringen en armbanden zetten, hoe de draaiers hun ijzers gebruikten, hoe schoenmakers rode, zachte schoenen verzolden, hoe de goudwerker goudraad draaide en hoe de wevers goud en zijde in hun weefsels werkten. Maar de jongen
had geen tijd om stil te staan. Hij draafde maar voort, om zoveel mogelijk te zien, voor alles weer zou verdwijnen. De hoge muur liep om de gehele stad en omsloot die, zoals een hek een akker omringt. Aan het eind van iedere straat zag hij hem, met torens versierd en met tinnen gekroond. Boven op de muur liepen krijgsknechten, in glanzende harnassen en met helmen op. Toen hij dwars door de hele stad had gelopen, kwam hij weer aan een poort in de muur. Daar buiten lag de zee met de haven. De jongen zag ouderwetse schepen met roeibanken in het midden, hoog opgebouwd voor en achter. Sommige werden geladen, anderen wierpen juist het anker uit. Dragers en kooplieden liepen haastig door elkaar. Overal heerste drukte en leven. Maar ook hier vond hij dat hij geen tijd had om te blijven staan. Hij haastte zich weer de stad in en nu kwam hij aan de grote markt. Daar lag de Domkerk met drie hoge torens en diepe, met beelden versierde gewelven. De muren waren zo versierd door beeldhouwers dat er geen steen was die niet zijn versiering had. En zulk een pracht als er door de open deur scheen, van gouden kruisen en altaren met goudsmeedwerk versierd en priesters in gewaden van goudbrokaat. Vlak over de kerk lag een huis dat tinnen op het dak had en één enkele hemelhoge toren. Dat was zeker het raadhuis. En tussen de kerk en het raadhuis, rond om de gehele markt, verhieven zich de fraaie gevels met de meest verschillende versieringen. De jongen was warm en moe geworden. Hij meende nu het voornaamste gezien te hebben en begon daarom langzamer te lopen. De straat die hij nu had ingeslagen, was zeker die waar de stedelingen hun prachtige kleren kochten. Hij zag veel mensen voor de kleine winkel staan, waar de koopman stijve, gebloemde zijde, zware goudstof, fluweel met weerschijn, lichte sluiers en ragfijne kanten over de toonbank uitspreidde. Tot nu toe, terwijl de jongen zo hard liep, had niemand op hem gelet. De mensen hadden zeker gemeend dat het maar een kleine, grauwe rat was die hun voorbij stoof. Maar nu, terwijl hij langzaam langs de straat liep, kreeg een van de kooplieden hem in het oog en begon hem te wenken. De jongen werd eerst bang en wilde gauw weglopen, maar de koopman wenkte maar en lachte en spreidde op de toonbank een heerlijk stuk zijde damast uit, als om hem te lokken. De jongen schudde het hoofd. Ik word nooit zo rijk dat ik ook maar 1 meter van dat goed kan kopen, dacht hij. Maar nu hadden ze hem in het oog gekregen, in alle winkels in de hele straat. Waar hij ook heen keek, stond een winkelier en wenkte hem. Ze lieten hun rijke klanten staan en dachten alleen aan hem. Hij zag hoe zij zich haasten naar de meest verborgen hoeken van hun winkels, om het beste te halen wat zij te verkopen hadden en hoe hun handen trilden van haast en ijver terwijl zij het op de toonbank legden. Toen de jongen voortliep, sprong een van de kooplieden over de toonbank, haalde hem in en legde zilverstof en geweven tapijten met schitterende kleuren voor hem neer. De jongen kon niet laten te lachen. De winkelier kon wel begrijpen dat een arme stakker als hij zulke dingen niet kon kopen. Hij bleef staan en hield zijn beide lege handen uit om hen te doen begrijpen dat hij niets bezat en dat ze hem met rust moesten laten. Maar de koopman stak 1 vinger op en knikte en schoof de hele stapel prachtige waren naar hem toe. Kan hij bedoelen dat hij dat alles voor 1 enkele gouden munt wil verkopen? Dacht de jongen verwonderd. De koopman haalde een kleine versleten oude penning tevoorschijn, de kleinste die men zich kan voorstellen, en liet hem die zien. En hij verlangde zoiets te verkopen dat hij de stapel vermeerderde met een paar grote, zware zilveren bekers. Toen begon de jongen in zijn zakken te zoeken. Hij wist wel dat hij geen cent bezat, maar hij kon niet laten nog eens te voelen. Alle andere kooplieden stonden om hem heen en probeerden te zien hoe die handel zou aflopen. En toen ze merkten dat de jongen in zijn zakken begon te voelen, sprongen ze over de toonbanken, namen de handen
vol gouden en zilveren sieraden en boden hem die aan. En allen wezen ze hem dat al wat ze als betaling begeerden maar één enkele kleine penning was. Maar de jongen keerde zijn vest en broekzakken om, opdat ze zouden zien dat hij niets bezat. Toen kregen zij de tranen in de ogen, al die deftige kooplieden, die zoveel rijker waren dan hij. Hij werd er eindelijk door bewogen, dat ze er zo angstig uitzagen, en hij dacht na, of hij hen niet op een of andere manier zou kunnen helpen. En toen kwam hem dat oude geroeste muntje in de gedachten, dat hij zo pas aan het strand had gezien. Hij begon hard door de straten voort te draven, en het liep hem mee, zodat hij bij dezelfde poort kwam waardoor hij was binnengekomen. Hij vloog erdoor en begon naar het kleine geroeste muntje te zoeken, dat hij zojuist aan het strand had gezien. Hij vond het ook, maar toen hij het had opgeraapt en ermee de stad in wilde lopen, zag hij alleen de zee voor zich. Geen stadsmuur, geen poort, geen wachters, geen straten, geen huis was te zien, alleen de zee. De jongen kon niet helpen dat hij tranen in de ogen kreeg. Hij had in het begin geloofd dat wat hij zag niets anders was dan een visioen, maar dat had hij vergeten. Hij had er alleen aan gedacht hoe mooi alles was. Hij voelde een groot verdriet, omdat de stad verdwenen was. Op hetzelfde ogenblik werd meneer Ermerik wakker en kwam naar hem toe, maar hij hoorde het niet. De ooievaar moest hem met de snavel aanstoten om zich te doen opmerken. Ik geloof dat je hier staat te slapen, zoals ik, zei meneer Ermerik. Ach, meneer Ermerik, zei de jongen, wat was dat voor een stad die hier zo pas stond? Heb je een stad gezien, zei de ooievaar? Je hebt geslapen en gedroomd, zoals ik zei. Nee, ik heb niet gedroomd, zei Duimelot, en hij vertelde de ooievaar alles wat hij beleefd had. Toen zei meneer Ermerik, ik voor mij, Duimelot, geloof dat je hier op het strand in slaap gevallen bent en dat alles gedroomd hebt. Maar ik wil je wel vertellen dat Bataki de kraai, die de geleerdste van alle vogels is, me eens heeft verteld dat hier aan dit strand vroeger een stad heeft gelegen die Vineta heette. Die was zo rijk en gelukkig dat nooit een stad heerlijker is geweest. Maar de inwoners gaven zich helaas over aan trots en pronkerij. Tot straf daarvoor, zegt Bataki, werd de stad Vineta door een stormvloed overstroomd en in de zee verzonken. Maar de inwoners kunnen niet sterven en ook een stad kan niet verwoest worden. En eens in de 100 jaar stijgt de stad in de nacht op uit de zee, in al haar pracht, en ligt op de oppervlakte der aarde 1 uur lang. Ja, dat moet het wezen, zei Duimelot, want dat heb ik gezien. Maar als dat uur voorbij is, zinkt ze weer neer in de zee, als niet een koopman in Vineta in die tijd iets aan een levend wezen heeft verkocht. Als jij, Duimelot, maar 1 penning had gehad, al was die ook nog zo klein, om de koopman mee te betalen, was Vineta op het strand blijven liggen en de mensen daar hadden mogen blijven leven en sterven als alle andere mensen. Och, meneer Ermerik, zei de jongen, nu begrijp ik waarom u mij is komen halen vannacht. Dat was omdat u meende dat ik de oude stad zou kunnen redden. Het spijt me zo dat het niet is gegaan zoals u wilde, meneer Ermerik. Hij hield de handen voor de ogen en schreide. Het was moeilijk te zeggen wie er het meest bedroefd uitzag, de jongen of meneer Ermerik. De levende stad. De tweede paasdag, tegen de namiddag, waren de wilde ganzen en Duimelot weer op reis. Ze vlogen voort over Gotland. Het grote eiland lag vlak en effen onder hen. Het veld was geruit, precies als in Skane, en er waren veel kerken en hoeven. Maar er was dit verschil, dat hier meer weiden met bomen tussen de velden lagen, en dan waren de hoeven niet in een kring gebouwd, en grote landgoederen met oude kastelen, met torens voorzien en met uitgestrekte parken, waren er in het geheel niet. De wilde ganzen hadden de weg over Gotland genomen,
ter wille van Duimelot. Hij was nu al 2 dagen lang zichzelf niet geweest en had geen vrolijk woordje gezegd. Dat kwam omdat hij alleen aan die stad dacht, die zich op zo'n wonderbare manier aan hem had vertoond. Hij had nog nooit iets zo moois en prachtigs gezien, en hij kon er maar geen vrede mee hebben dat hij haar niet had kunnen redden. Hij was anders zo zachtmoedig niet, maar nu treurde hij echt over de mooie gebouwen en statige mensen. Akka en de ganzerik hadden geprobeerd Duimelot te overtuigen dat hij een droom of een visioen had gehad, maar de jongen wilde daar niet van horen. Hij was er zo zeker van dat hij werkelijk gezien had wat hij had gezien, dat niemand hem die overtuiging kon ontnemen. Hij liep zo bedroefd rond dat zijn reisgenoten ongerust over hem werden. Juist toen de jongen het ergst gedrukt scheen, was de oude Kaksi bij de troep teruggekeerd. Ze was van de kant van Gothland teruggekomen en had over het gehele eiland moeten reizen, eer ze van een paar kraaien had gehoord dat haar reiskameraden op Klein Karelseiland waren. Toen Kaksi hoorde wat Duimelot scheelde, zei ze opeens: als Duimelot treurt over een stad, zullen we hem wel gauw troosten. Kom maar mee, dan zal ik jullie naar een plaats brengen die ik gisteren zag. Hij hoeft niet lang bedroefd te wezen. Toen hadden de ganzen afscheid van de schapen genomen, en nu waren ze op weg naar de plaats die Kaksi Duimelot wou laten zien. Hoe bedroefd hij ook was, hij kon niet laten als gewoonlijk naar het land beneden zich te kijken, waar hij heen vloog. Hij vond dat het eruit zag alsof het hele eiland van den beginne af aan zulk een hoge steile klip geweest was als Karelseiland, maar veel groter natuurlijk. Maar later was het op een of andere manier afgeplat. Iemand had een grote rol genomen en die erover gerold, alsof het een stuk deeg was. Niet dat het helemaal vlak en gelijk geworden was als brooddeeg, dat was het niet. Toen ze langs de kust vlogen, had hij op verscheiden plaatsen hoge witte kalkmuren gezien, vol grotten en met groen begroeid. Maar op de meeste plaatsen waren zij met de weg gelijk gemaakt en het strand liep vlak en eentonig uit in zee. Op Gothland hadden ze een mooie, vredige, feestelijke middag. Het was zacht lenteweer. De bomen stonden vol in knop. De lentebloemen tooiden de grond onder de loofbomen. De lange, dunne hangers der populieren wiegden in de wind en in de kleine tuintjes die bij ieder huis lagen, stonden de kruisbessenstruiken helemaal groen. De warmte en de lente hadden de mensen naar buiten gelokt, op wegen en langs hagen, en waar ook maar een paar van hen bijeen waren, begonnen zij te spelen. Het waren niet alleen de kinderen die speelden, maar ook de volwassenen. Zij wierpen naar een doel met stenen, en gouden ballen vlogen in de lucht met zulk een vaart dat zij de wilde ganzen bijna bereikten. Het was vrolijk en aardig grote mensen te zien spelen, en de jongen zou er wel plezier in gehad hebben als hij zijn wrevel maar had kunnen overwinnen, omdat hij de oude stad niet had kunnen redden. Hij moest toch erkennen dat dit een mooie tocht was. Er was zoveel gezang en geluid in de lucht. Kleine kinderen speelden een spelletje waarbij ze in een kring stonden en zongen erbij. En het leger des heils ging er ook op uit. Hij zag een hele schaar mensen in zwart en rood gekleed op een heuvel zitten en op gitaren en andere koperen instrumenten spelen. Langs een weg kwamen een grote menigte mensen. Dat waren Roetempelaars die ook op reis gingen. Hij herkende ze aan de grote vanen met goud opschrift die over hen heen wapperden, en ze zongen het ene lied na het andere, zolang hij ze kon horen. De jongen kon later nooit meer Gothland horen noemen, zonder te denken aan spel en zang. Lang had hij naar beneden zitten kijken, maar nu hief hij toevallig de ogen op. Niemand kan zijn verbazing beschrijven. Zonder dat hij het gemerkt had, waren de ganzen aan de westkust gekomen. Nu lag de wijde blauwe zee voor hem, toch was het niet de zee die zo merkwaardig was, maar een stad die aan het strand lag. De jongen kwam van het oosten en de zon was aan het dalen in het westen.
Toen hij de stad naderde, stonden haar muren en torens en hoge gevelhuizen en kerken heel zwart tegen de lichte avondhemel. Hij kon daarom niet zien hoe ze er werkelijk uitzagen, en een ogenblik geloofde hij dat hier een even prachtige stad lag als die hij in de paasnacht had gezien. Toen hij dicht bij de stad kwam, zag hij dat zij leek op die andere uit de zee, en er toch ook niet op leek. Het was hetzelfde verschil alsof men de ene dag een man zag gekleed in purper en met rijke versierselen en de andere dag ontkleed en in lompen. Ja, deze stad was zeker eens juist geweest als die andere waar hij aan zat te denken. Deze was ook omgeven door een stadsmuur met torens en poorten, maar de torens in de stad die aan land gebleven was, waren zonder spits vervallen en leeg. De poorten waren zonder deuren. De wachters en krijgsknechten waren verdwenen. Al de schitterende pracht was weg. Alleen de naakte, grauwe stenen waren nog over. Toen de jongen verder boven de stad kwam, zag hij dat zij voor het grootste gedeelte met kleine, lage huizen bebouwd was. Maar hier en daar waren nog een paar hoge gevelhuizen en een paar kerken uit de oude tijd over. De wanden van de gevelhuizen waren niet gekalkt en geheel zonder versierselen, maar omdat de jongen zo kort geleden de verzonken stad had gezien, meende hij wel te begrijpen hoe ze versierd geweest waren, sommige met beelden en andere met wit en zwart marmer. En zo was het ook met de oude kerken. De meeste waren zonder spits en naakt van binnen. De vensteropeningen stonden leeg. De vloeren waren met gras begroeid en langs de wanden groeide de klimop naar boven. Maar nu wist hij hoe zij er eens hadden uitgezien, dat ze met beeldhouwwerk en schilderijen waren bedekt geweest, dat op het koor versierde altaren en gouden kruisen hadden gestaan en dat daar priesters hadden dienst gedaan in goudbrokaat gekleed. De jongen zag ook de smalle straten die leeg waren op deze feestdag. Hij wist nu welk een stroom statige mensen er zich eens hadden bewogen. Hij wist dat ze als grote werkplaatsen waren geweest, vol van allerlei werk. Maar wat Niels Holgersson niet zag, was dat de stad nog op dat ogenblik mooi en merkwaardig was. Hij zag de gezellige hutjes niet in de achterstraten, met de zwarte wanden, nog het witte vogelkruid en de rode geraniums achter de heldere vensterruitjes, of de vele mooie tuinen en lanen, of de schoonheid der ruïnen vol groene ranken. Zijn ogen waren zo vol van de heerlijkheid van het verleden, dat hij niets goeds in het tegenwoordige kon zien. De wilde ganzen vlogen een paar keer heen en weer, opdat Duimelot alles goed zou kunnen zien. Eindelijk sloegen ze neer op de met gras begroeide vloer in de ruïne van een kerk, om daar de nacht door te brengen. Toen ze zich al hadden klaargemaakt om te slapen, was Duimelot nog wakker en keek door de gebarsten gewelven op naar de bleekrode avondhemel. Toen hij zo een poos gezeten had, dacht hij dat hij er niet meer over wilde treuren, dat hij de verzonken stad niet had kunnen redden. Nee, dat wilde hij niet meer, nu hij deze gezien had. Als die stad uit de zee daar niet weer was neergezonken, zou ze misschien over enige tijd even vervallen zijn als deze hier. Dan was het maar beter dat ze daar in al haar heerlijkheid in het verborgen bleef bestaan. Het was het beste dat het ging zoals het ging, dacht hij. Al had ik de macht de stad te redden, ik geloof niet dat ik het doen zou. Daarna treurde hij niet meer over het gebeurde, en er zijn wel velen onder de jongeren die zo denken. Maar als de mensen oud worden en zich hebben gewend om met weinig tevreden te zijn, dan genieten ze meer van het visby dat bestaat dan een prachtig vineta op de bodem der zee. Einde van hoofdstuk 12.